Douw van de Boon, listloeken van de VVD. Ja. Jouw eerste reactie? Ja, een beetje jammer inderdaad. We hadden hoop dat we weer omkomen zo'n, maar in ieder geval met één zit steeds maar. Maar ja, dat is helaas net lukt. Dus ja, wij bloeien op 0 staan. Dus helaas, we moeten vol de fjouwerier, dat maar weggaan inderdaad. Want ja, dat is dus juist, dit is wel voorlopig uitslag, maar wij staan te leeg steeds maar om nog op één zit te komen. Dus dat zie ik nog net zitten steeds maar. Dus dat is wel jammer. Waar had het hem online? Nou, wij zijn echt wat te weinig zichtbaar, denk ik. Wij zijn gewoon een liedjegroep. Binnen 8 kasten ben we Sabisaal net gerut. Dus dat was er mij. En landelijk is, ja, binnen de woorden, zeg maar, leeft altijd wat door de sfeer. Dus wij wisten al, VVD had het lastig binnen 8 kasten. Dat is gewoon voor algemeen wel bekend. En nou ja, landelijk gaan we misschien net zichtbaar genoeg zijn. Wie maakt echt waarom. En maar we zien van, hey, maar we fjouwen die roos aan. En ja, dan hopen we dan nog beter inderdaad. Dat we dan toch weer omkomen in de rieën. Want we vinden wel dat VVD wel de wijze maakt in de rieën binnen 8 Kastelnek. Dat hoor je al. Ja. Jo zei al, hoe fjouwer je probeer je, is dat vertrouwen er nog wel? Nou, we moeten wel inderdaad binnen onze eigen groep even hoe lezen van wat maken we nou doen. Want het is inderdaad door de tweede keer dat we op 0 uitkomen. Dus inderdaad, wij moeten zelf wel beraadslagen. We moeten echt maar onze eigen leden even om tafel. Wat willen we nou en hoe gaan we nou verder inderdaad. Want de motivatie moet er wel blowen en dat is wel lastig. Maar dat is laatst voor jou hier echt wat misgang, denk ik. We zijn pas te laat. Hebben we toch besloten om weer mee te doen. Dus wat als ik zie, we gaan voor jou op de lijst staan. Al die zonder politieke ervaring, zeg maar. Ik zal ook geen ervaring. Dus dat mist dan misschien wel, zeg maar. Dus maar wel zien, ik heb toch net een andere groep proberen te krijgen. En dan een betere, of een groter team, zeg maar. En dan inderdaad volle meer campagne voor. Dan meestal liefst, dat is het probleem.